Siadźcie upo. Już siadź upo, doczej. Dajcie upo koniec. Dajcie upo koniec. Dajcie upo koniec, jo. Siadź upo. Kuda iPad, kuda. Kiki, sen riksa okyanı ver bak. Vai me kenneth. Dat is wel netjes die. Niet oppakken. Ja. Niet oppakken. Pum. Ja, zelfs mee. Zelfs met me. Zelfs. Wat moet mee? Ami. Amelia. Amelia. Ja. Pum. Peggy. Nee, ik maak een video nou was het niet gezellig. Right. Ekiri. Ja. Ja, ze wil hier. Die baas van die plaats, hier die baas van die plaats. Kijk zo. Kijk, hier die baas van die plaats ook. Dat pas ook van de baas van die plaats. Ja. Ja. Niet die ook kunnen van die plaats op, plaats van die plaats. Die baas van die plaats, die baas van die plaats. Hallo. Hallo. Daar die plaatsen. Ze kunnen van die plaats hier ook, hoor. Apa dia kena? Ja. Die video is lang. Dat moet er nog Apa kena? Ik kon er eerst met één keer zelfs. En zei gewoon niet. Laat je ook kunnen. Hm? Die is ook kunnen.